Nieuwe dag, nieuw vogelhut. Ditmaal zit ik in een vogelhut bij Emmen. Ook weer in Drenthe. En het is hier ook, net zoals de vorige, gewoon erg mooi. Je komt al aan, allerlei vogels hoor je. Ik heb al heel wat gezien nu. Gewoon weer de standaard, hè. Koolmeesjes, meesjes, musjes, een paar roodbosjes. En ook weer een grote bonte specht. Wat het mooie aan deze is, en ik heb hem al even gezien, er zit hier ook een buizerd. Dus dat wordt helemaal genieten. Ja. Ik ga nu even weer verder en we zien wel wat de dag brengt. Oh, dat was net even hartstikke gaaf. De buizerd die ik vanochtend al even gezien had, die kwam weer terug. En die bleef ook de hele tijd zitten. Op meerdere plekken ook nog. Hele mooie foto's kunnen maken. En dat was gewoon genieten. Oh, prachtig. Nu is het ook weer redelijk koolmeesjes. Maar die buizerd was wel even het toppunt van vandaag. Wauw. Ja. Ik ga even weer verder.